Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души истины, и же везде си вся исполняет, сокровище благие жизни подателю, приди и вселися в нее, очисти от всякие скверны, и спаси блаже души наши. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззаконие наше. Святый посети, исцели немощи наши, имени Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, и же еси на небесех, да светится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днес, и остави нам долги наши, яко же мы оставляем должником нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть царство и сила и слава, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Heront fermi, heront fermi, heront fermi, heront fermi, heront fermi, heront fermi. Heront fermi, heront fermi, heront fermi, heront fermi, heront fermi, heront fermi. Eer aan de Vader, de Zoon en de Heilige Geest, nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Amen. Komt, laten wij aanbieden onze Koning en God. Komt, laat ons aanbieden en nedervallen voor Christus onze Koning en God. Komt, laten wij aanbieden en nedervallen voor Christus zelf onze Koning en God. Mogen de Heer u verhoren op de dag der beproeving. De naam van Jacobs God beschermen u als een schild. Hij zende hulp uit het heiligdom, zijn bijstand vanuit Sion. Hij zei al uw offers in daad op uw brandoffer, zij hem welgevallen. Mogen de Heer u schenken volgens de wensen van uw hart, al uw plannen in vervulling doen gaan. Wij zullen juichen op uw heil en ons verheffen in de naam van de Heer onze God. En mogen de Heer al uw verlangens vervullen. Nu weet ik dat de Heer zijn gezalde redt. Hij verhoort hem uit zijn heilige hemel, hij redt hem met kracht door zijn rechterhand. Sommigen vertrouwen op wapens, anderen op paarden, maar wij roepen de naam aan van de Heer onze God. Zij werden verstrikt en vielen, maar wij worden opgericht en staan overeind. Heer, red de koning en verhoor ons op de dag dat wij roepen tot u. Heer, in uw kracht verhuizigt de koning, hij juicht jubelend over uw heil. Zijn zielsverlangen hebt gij hem geschonken, de wens van zijn lippen hebt gij niet verraad. Gij verkondt hem met zegen van goedheid, op zijn hoofd hebt gij een kroon van edelstenen geplaatst. Leven heeft hij aan u gevraagd, gij hebt hem lengte van dagen geschonken in de eeuwen der eeuwen. Groot is zijn roem door uw heil, gij hebt hem bekleed met luister en eer, want gij schenkt hem zegen in de eeuwen der eeuwen. Gij verblijdt hem met vreugde door uw aangezicht. Immers de koning vertrouwt op de Heer. Door de barmhartigheid des Allerhoogsten staat hij onwrikbaar. Uw handen mogen al uw vijanden treffen, dat uw rechterhand allen vindt die u haten. Gij doet hen blozen als een gloeiende oven, op de tijd dat gij doet zien. De Heer brengt hen in verwarring door zijn toorn, dan zal het vuur hen verslinden. Gij zult hun vrucht van de aarde verdelgen, hun zaad onder de kinderen der mensen. Zij smeten kwaad tegen u en beraamden plannen, maar konden die niet ten uitvoer brengen. Want gij zult hen de rug doen keren, als gij wat gij over hebt, richt op hun gezicht. Verhef uw Heer in uw kracht, wij zullen met psalmen uw heerschappij bezinken. Eer aan de Vader, de Zoon en de Heilige Geest, nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Amen. Heilige God, heilige sterke, heilige onsterfelijk, ontferm u over ons. Heilige God, heilige sterke, heilige onsterfelijk, ontferm u over ons. Heilige God, heilige sterke, heilige onsterfelijk, ontferm u over ons. Eer aan de Vader, de Zoon en de Heilige Geest, nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Amen. Alheilige Drie-eenheid, ontferm u over ons, Heer, wies onze zonden uit. Meester, vergeef ons onze ongerechtigheden.
Heilige, bezoek ons en genees onze zwakheden omwille van uw naam. Heer, ontferm u, Heer, ontferm u, Heer, ontferm u. Eer aan de Vader, de Zoon en de Heilige Geest, nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Amen. Onze Vader die in de hemelen zijt, uw naam wordt geheiligd, uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden zoals in de hemel, zo ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij onze schuldenaren vergeven. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van den boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid, van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest, nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Amen. Red Heer uw volk en zegen uw erfdeel. Schenk aan de rechtgelovigen de overwinning over de vijanden. En bescherm uw gemeenschap door uw kruis. Heer aan de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Gij die u vrijwillig op het kruis hebt verheven. Schenk uw erbarmen aan de nieuwe gemeenschap die uw naam draagt, Christus onze God. Verblijd de rechtgelovigen door uw kracht. Verleen hun overwinning over de vijanden. Geef hun als uw hulp in de strijd een wapen van vrede. Het onoverwinnelijk zegeteken. Nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Amen. Ontzagwekkende bescherming die niet beschaamt. Veracht niet, o goede, onze smekingen. Alom bezongen moeder God. Versterk de gemeenschap der orthodoxen. Red hen die gij opdraagt te regeren. En verleen hun vanuit de hemel de overwinning. Want gij hebt God gebaard en ik gezegende. Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о великом Господине Отце нашем, святейшем Патриархе Кирилле, и о Господине нашем Высокопреосвященнейшем митрополите Антонии, и Господине нашем Высокопреосвященнейшем архиепископе Елисее, и все его кресте братья наши. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о богохранимой стране нашей, о короле нашем Вильгельме Александре, королеве Максиме, королевском доме их, о народе и властях я, да тихо и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся за всю братью и за вся христианы. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостивый человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Именем Господним благослови, Отче. Слава Святей, единосущней, животворящей, нераздельной Троице, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава вещи Богу и на земле мир в человецах благоволение. Слава вышний Богу и на земле мир в человецах благоволение. Слава вышний Богу и на земле мир в человецах благоволение. Господи, усни мои дверзащие уста моя, возвестят хвалу Твою. Господи, усни мои дверзащие уста моя, возвестят хвалу Твою. Господи, что ся умножишься стужающим ми, мнози восстают на меня, мнози глаголю души моей, не спасение ему в Бозе Его. Ты же, Господи, заступник мой еси, слава моя и вознесай главу мою, гласом моим ко Господу возвах, и услыша меня от гори святые своя, аз уснух и спас в устах, як Господь заступит меня, не убоюсь я от тем людям, о креста, нападающий на меня, воскреси, Господи, спаси меня, Боже мой, яко Ты поразил еси вся враждующими всюе, зубы грешников сокрушил еси,
Господи, есть спасение, и на люди Твоих благословение Твое. Аз усну и спах, восстав, яко Господь заступит меня. Господи, да не оростию Твоею обличишь мне, ниже гневом Твоим накажешь мне, яко стрелы Твоя унзошь обо мне, и утвердил еси на мне руку Твою. Нет исцеления в плоти моей от лица гнева Твоего, и несть мира в костях моих от лица грех моих, яко беззаконие моя превзидоша главу мою, яко время тяжкое от яготеша на мне, восмертеша и согнише рани моя от лица безумия моего, пострадах и слякохся до конца, весь день сетуя, хождях, яко латвия моя наполнишася, поругайни, и неси исцеления в плоти моей, озлоблен бых и смирихся до зела, реках от воздыхания сердца моего. Господи, пред Тобою все желания мои, и воздыхание мое от Тебе не утаися. Сердце мое свет есть, я остави, мя сила моя, и свет очию моею, и той не со мною. Друзі мої, искренни мои, прямо мне приближающая, истяша, и ближайшие мои, остающие мне старша, и нуждахуся, ищущий душу мою, и ущемия, зная мне, глаголаху, суетная, и льстивыми всех день поучахуся, аз же яко глух не слышах, а яко нем не отверзаяй у своих, и бих яко человек не слышай, и не ими во устех своих обличения, яко на Тя, Господи, уповав, Ты услышишь, Господи Боже мой, яко рех да никогда порудуют мисья врази моя, и внегда подвижатися ногам моим, на меня веле рече ваша, яко аз на ране готов, и болезнь моя предо мною есть вину, яко беззаконие мое аз возвещу, и попекуся о гресе моем, врази же мой живот, и укрепишася паче мне, и умножися ненавидящий мне без правды, возведающий мизляя, возлягая оболгажу мя, за негонях благостиную. Не остави меня, Господи Боже мой, не уступи от меня, возьми в помощь мою, Господи, спасение моего. Не остави меня, Господи Боже мой, не отступи от меня, возьми в помощь мою, Господи, спасение моего. Боже, Боже мой, к Тебе утреннюю возжада Тебе душа моя, коль множицею Тебе плоть моя, и земли пусте, и не проходе, и безводнее, яко во святем явихся Тебе, видите силу Твою и славу Твою, яко лучший милость Твоя наче живот, усне мой похвалите Тя, яко благословлю Тя в животе моем, о имени Твоем воздержу руце мои, яко от тука и масти да исполнится душа моя, и уснама радости восхвалят Тя устья моя, яше поминах Тя на постели моей, на утренних поучахся в Тя, яко бил еси помощник мой, и в крови крылу Твоею возрадуюся.
Прилпе душа моя по Тебе, мне же прият десница Твоя. Ти же всуе искаша душу мою, внидут в преисподняя и земли, предадятся в руки оружия, части лисовом будут, царь же возвеселится, о Божье, повалится всяк, кренися им, яко соградишься уся, глаголющих, неправедная, на утренних поучахся в Тя, яко бил еси помощник мой, и в крови крылу Твоей возрадуюсь я. Припей душа моя по Тебе, мне же прият десница Твоя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Amen. Heer God van mijn heil, ik roep dag en nacht voor u aanschijn. Laat mijn gebed voor u aanschijn komen. Neig uw oor naar mijn smeking, want mijn ziel is van rampen vervuld. Mijn leven is de Hades nabij. Ik word gerekend onder hen die in de put zijn geworpen. Ik ben als een mens zonder hulp vrijgelaten onder de doden. Als dodelijk verwonden die slapen in het graf, want gij niet meer aan denkt die weggeworpen zijn uit uw hand. Zij hebben mij geworpen in de diepste put, in de duisternis en de schade des doods. Zwaar drukt uw gramschap op mij, al uw hoge golven hebt gij over mij gebracht. Ver hebt gij mij bekenden van mij verwijderd, ik ben hun tot een gruwel geworden. Ik werd verraden en kon niet vluchten, mijn ogen zijn zwak door gebrek. Heer, heel de dag roep ik tot u, ik strek mijn handen tot u uit. Doe gij dan wonder onder de doden, kunnen artsen hen doen opstaan om u te belijden. Zal soms iemand in het graf uw barmhartigheid verhalen, of uw waarachtigheid verkondigen in het bederf? Kan men in het duister uw wonderen kennen, of uw rechtvaardigheid in het land der vergetelheid? Heer, tot u heb ik geroepen, 's morgens vroeg komt mijn gebed reeds tot u. Waarom, Heer, verstoot gij mijn ziel? Waarom wendt gij uw aangezicht van mij af? Ik ben arm en onbezadigd vanaf mijn jeugd. Ik was verheven, maar ik werd vernederd en beschaamd. Uw toorn is over mij gekomen, uw verschrikkingen hebben mij ontsteld. Als water omgeven zij mij heel de dag, allen tegelijk omsingelen mij. Vrienden naast hebt gij van mij doen vluchten, en mijn bekenden bleven weg op mijn ongeluk. Heer God van mijn heil, ik roep dag en nacht voor u aanschijn. Laat mijn gebed voor u aanschijn komen, 9 uur naar mijn smeking. Zegen mijn ziel de Heer, al wat in mij, zegen zijn heilige naam. Zegen mijn ziel de Heer, vergeet toch al zijn vergeldingen niet. Hij vergeet al uw zonden, hij geneest al uw kwalen. Hij redt uw leven van de dood, hij kroont u met barmhartigheid en genade. Uw verlangen vervult hij met goederen, als van een adelaar verniet hij jeugd. Het is de Heer die barmhartigheid doet en recht verschaft aan allen die onrecht lijden. Hij zijn wegen aan Mozes doen kennen, zijn wil beschikkingen aan de kinderen van Israël. Vol ontferming en barmhartig is de Heer, grootmoedig en vol erbarmen. Niet tot het einde is hij vertoond, nog is hij voor eeuwig wraakzuchtig. Niet volgens onze ongerechtigheid heeft hij met ons gedaan. Hij heeft ons niet naar de maat van onze zonden vergolden. Want zo hoog als de hemel staat boven de aarde, maakt de Heer zijn barmhartigheid sterk over hen die hem vrezen. Zover als het oosten is van het westen, zover heeft hij onze ongerechtigheid van ons verwijderd. Zoals een vader medelijden heeft met zijn kinderen, zo ontfermt de Heer zich over hen die hem vrezen. Want hij weet hoe wij gemaakt zijn, hij herinnert zich dat wij stof zijn. De mens zijn dagen zijn als gras, als een veldbloem in zijn bloei. Want wind waait erover en hij is er niet meer, zelfs zijn plaats is niet meer te vinden. Maar de barmhartigheid des Heeren is van eeuwigheid en duurt tot in eeuwigheid over wie hem vrezen. Zijn gerechtigheid bleef over het nageslacht van hun kinderen, die zijn geboden onderhouden, die zijn verbod in dag te zijn en daad in uitvoer te brengen. De Heer heeft zijn troon in de hemel bewezen, zijn koningsmacht heerst over alles. Zegen de Heer, gij al zijn engelen, machtige krachten die zijn woord volbrengt, bij het horen van het geluid van zijn woorden.
Zegen de Heer, gij al zijn krachten, zijn liturgen, die zijn wil ten uitvoer brengt. Zegen de Heer, gij al zijn werken op iedere plaats van zijn heerschappij. Mijn ziel, zegen de Heer, op iedere plaats van zijn heerschappij. Zegen mijn ziel de Heer. Heer, verhoor mijn gebed, luister naar mijn smeek in uw waarachtigheid. Verhoor mijn rechtvaardigheid en treed niet in het gericht met uw dienaar. Immers niemand der levenden kan zich rechtvaardigen voor uw aangezicht. De vijand heeft mijn ziel vervolgd, mijn leven vernederd tot het begrond. Hij doet mij neerzitten in het duister, evenals de doden van eeuwigheid. Nu is mijn geest in mijn beangst. Mijn hart is bevrijd en in mijn binnenste. Maar ik herinner mij de dagen vanaf den beginnen. Ik overweeg al uw werken. Ik denk aan de daden uw handen. Ik strek mijn handen naar u uit. Mijn ziel dorst naar u als een lam zonder water. Verhoor mij spoedig, Heer, mijn geest versmaakt. Wend uw aangezicht niet van mij af. Anders wordt u gelijk aan wie afdalen in het graf. Doe mij in de ogen uw barmhartigheid horen. Want op u heb ik mijn vertrouwen gesteld. Heer, doe mij de weg kennen die ik moet gaan. Want tot u heb ik mijn ziel verheven. Bevrijd mij van mijn vijanden, Heer. Want tot u heb ik mijn toevlucht genomen. Leer mij uw wil te doen, want gij zijt mijn God. Uw goede geest geleidde mij in een vruchtbaar land. Heer, doe mijn leven omwille van uw naam. Gij voert mijn ziel uit de verdrukking in uw rechtvaardigheid. Gij verstrooit mijn vijanden in uw barmhartigheid. Gij verdeelt allen die mijn ziel verdrukken. Ik ben immers uw dienaar. Verhoor mij uw rechtvaardigheid en tredend in het gericht met uw dienaar. Verhoor mij uw rechtvaardigheid en tredend in het gericht met uw dienaar. Uw goede geest geleidde mij in een vruchtbaar land. Heer aan de Vader, de Zoon en de Heilige Geest, nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Amen. Halleluja, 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 ere zij o God. Halleluja, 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 ere zij o God. Halleluja, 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 ere zij o God. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свыше мире, о спасении душ наших, Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божьих церквей и соединений всех, Господу помолимся. Господи, помилуй. О святых храме всем, с верой, благоговением и страхом Божьим входящих в него, Господу помолимся. Господи, помилуй. О великом Господине, Отце нашем, святейшем Патриархе Кирилле, и о Господине нашем, высокопреосвященнейшем митрополите Антонии, и Господине нашем, высокопреосвященнейшем архиепископе Елисее, честне пресвитерстве, во Христе диаконстве, о всем притче и люде, Господу помолимся. Господи, помилуй. О Украине и стране нашей, и короле нашей, мирным Александре, королеве Максве, королевском доме и о народе и властях ее, Господу помолимся. Господи, помилуй. О Украине и стране нашей, о Сисе и о всех чадиях ее, о Отечестве Россия, несущей и о спасении их, Господу помолимся. Господи, помилуй. О граде всем, всяком граде стране и верных живущих в них, Господу помолимся. Господи, помилуй. О благословении воздухов и изобилии многоценных и временных мирных, Господу помолимся. Господи, О помилуй. плавающих, путешествующих, недумающих, страждущих, плененных и о спасении их, Господу помолимся. Господи, помилуй. О избавься нам от всяких скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, и сохрани нас, Боже, Твоей
Stradania честная настоящий день, якоже светильня совершенная, воссиявают миру. Христос во граде страдати благостию, вся содержай дянию, избавляет, простретися на древе, еже спасти человека. Eer aan de Vader, de Zoon en de Heilige Geest, onzichtbare rechten, hoe hebt gij aanvaard, in het vlees te worden gezien, hoe is het mogelijk, dat hij komt om door wetsovertreders gedood te worden en door uw lijden onze veroordeling teniet te doen. Daarom brengen wij u voor eenstemmig lof, grootheid en roem aan u. In je присно и во веки веков. Аминь. Страстей Господни начатки, настоящий день светло носит. Придите, убо, празднолюбцы, пусть рощи песни Создатель, во граде скрежь приятель, испытания и раны Пилатом судим, тем же от раба ударен, быв по главе вся терпит, да спасет человека. Сего ради возопим ему, человеколюбче, Христе Боже, прегрешений даруй оставление, поклоняющимся верою пречистым страстям Твоим. En dat wij vaardig mogen zijn om te luisteren naar het heilige evangelie, bidden wij het Heer. Heer, ontferm, Heer, ontferm. Wijsheid staat recht, laat ons luisteren naar het heilige evangelie. Vrede zij u allen. En met Lezing uit het heilige evangelie volgens Matthäus. Heer, aan u, o Heer. Laat ons aandachtig zijn. Te dien tijde verliet Jezus de tempel. Zijn leerlingen kwamen naar hem toe en wezen hem op de tempelgebouwen. Toen zei Jezus hun: gij ziet toch al die gebouwen? Voorwaar, ik zeg u, hier zal geen steen op de ander blijven, alles zal worden verwoest. Nadat hij zich had neergezet op de Olijfberg, waren zijn leerlingen met hem alleen en zij zeiden: zeg ons wanneer dat zal gebeuren. Wat zal het teken zijn van uw komst en van het einde der tijden? Jezus antwoordde hun: zie toe dat gij u door niemand laat misleiden, want er zullen velen in mijn naam optreden en zeggen: ik ben de Christus, en zij zullen velen misleiden. Ook zult gij horen van oorlogen en oorlogsgeruchten. Laat u dan geen angst aanjagen, want dat alles moet gebeuren, maar het is nog niet het einde.
Want er zal strijd zijn van volk tegen volk en rijk tegen rijk. En er zal hongersnood zijn en pest en aardbevingen en verschillende plaatsen. Toch, dit alles is eerst het begin van de weer. Dan zullen zij u overleveren om u te mishandelen en te doden. En gij zult een voorwerp van haat zijn voor alle volkeren, omwille van mijn naam. Dan zullen er velen ten val komen. Zij zullen zich ergeren en elkander verraden en haten. En tal van valse profeten zullen opstaan en velen verleiden. En omdat de ongerechtigheid de overhand neemt, zal de liefde van de meesten verkoelen. Wie echter volgaat tot het einde, zal gered worden. De Heer zeide tot zijn leerlingen, wie volhardt tot het einde, zal gered worden. Maar eerst zal dit evangelie van het koninkrijk over de gehele wereld gepredigd worden, tot een getuigenis voor alle volkeren. En dan zal het einde komen. Wanneer gij dan de gruwel der verwoesting waarover de profeet Daniel gesproken heeft, zult zien staan op de heilige plaats. Wie het leest, begrepen het. Laat dan al wie in Judea is, naar de bergen vluchten. Wie op het dak is, laat hem niet meer naar beneden komen om iets uit zijn huis mee te nemen. En wie zich op het veld bevindt, laat hem niet terugkeren om kleding te halen. Wee de zwangeren en zogenden in die dagen. Bid dat uw vlucht niet in de winter moet gebeuren of op een sabbat. Want er zal zulk een grote ellende zoals er nog nooit geweest is, vanaf het begin der wereld tot nu toe. En zoals er ook nooit meer komen zal. Als die dagen niet verkort zouden worden, dan zal geen mens gespaard blijven. Maar omwille van de uitverkorenen zullen ze verkort worden. Wanneer dan iemand tot u zegt, zie, de Christus is hier, of hij is daar, geloof het niet. Want er zullen valse Christussen en valse profeten opstaan. Zij zullen zelfs grote tekenen en wonderen verrichten, zodat zij, als dat mogelijk was, zelfs de uitverkorenen zouden misleiden. Zie, ik heb het u voorspeld. Dus als men tot u zegt, zie, hij is in de woestijn, ga er dan niet heen, of zie, hij is binnen in het huis, geloof het dan niet. Want zoals de bliksem die uitschiet van het oosten en flitst tot in het westen, zo zal ook de komst zijn van de mensenzoon. En waar het lichaam ligt, daar zullen ook de gieren zich verzamelen. En aanstonds na de kwelling van die dagen, zal de zon verduisteren, de maan geen licht meer geven. De sterren zullen van de hemel vallen en de krachten der hemelen zullen wankelen. Dan zal het teken van de mensenzoon aan de hemel verschijnen en alle geslachten ter aarde zullen weeklagen. En zij zullen de mensenzoon zien komen op de wolken des hemels met grote macht en heerlijkheid. Dan zal hij zijn engelen uitzenden met luid bezuingeschaal, om zijn uitverkorenen te verzamelen uit de 4 windstreken, van het ene uiteinde des hemels tot aan het andere. Leert dan ook door de gelijkenis van de vijgenboom, wanneer zij twijgen zacht worden en beginnen uit te botten, dan weet ge dat de zomer in aantocht is. Evenzo, wanneer gij al deze dingen zijn gebeuren,
weet dan dat het dicht voor de deur staat. Voorwaar, ik zeg u, dit geslacht zal niet voorbij gaan, voordat dit alles is geschied. Hemel en aarde zullen voorbij gaan, maar mijn woorden zullen niet voorbij gaan. Heere zij o Heer, Heere zij u. Ontferm u over mij, o God, volgens uw grote ontferming, en volgens de overvloed van uw barmhartigheid, wees mijn ongerechtigheid uit. Waas mij steeds meer van mijn ongerechtigheid en reinig mij van mijn zonde. Want ik herken mijn ongerechtigheid en mijn zonde staat mij voortdurend voor ogen. Tegen u alleen heb ik gezondigd en ik heb kwaad gedaan voor uw aanschijn, zodat gij rechtvaardig blijkt in uw uitspraak en zult winnen als men uw oordeel. Van zijn ongerechtigheden ben ik ontvangen, mijn moeder droeg mijn zonden. Want zie, gij hebt waarheid leeft, het onbekende en het verborgene van uw wijsheid, hebt gij mij bekend gemaakt. Besprenkel mij met hyssop en ik zal rein worden. Was mij en ik word witter dan sneeuw. Laat mijn vreugde en blijdschap horen, en mijn vernederd gebeente zal zich verheugen. Wend uw aangezicht van mijn zonden af, en wie zal mijn ongerechtigheden uit? Schep in mij een rein hart, o God, en maak nu een rechte geest in mijn binnenste. Verwerp mij niet van voor uw aangezicht, en neem uw heilige geest niet van mijn weg. Geef mij de vreugde terug van uw heil, en sterk mij met uw sturende geest. Wettelozen zal ik uw wegen leren, en goddelozen zullen zich tot u bekeren. Bevrijd mij van bloedschuld, o God, God van mijn heil. Mijn tong zal uw gerechtigheid bejubelen. Heer, open mijn lippen en mijn mond zal uw lof verkondigen. Want als gij een offer wilde, zou ik het brengen, maar in brandoffers hebt gij geen behagen. Een offer voor God is een vermozelde geest, een vermozeld en vernederd hart zult gij, o God, niet versmaden. Doe goed, Heer, in uw welbehagen aan Sion, en mogen de muren van Jeruzalem worden opgebouwd. Dan zult gij behagen hebben in een offer van rechtvaardigheid, offeranden en brandoffers. Dan zal men elkaar op uw altaar opdragen. Спаси, Боже, люди Твоя и благослови достояние Твое, посети мир Твой милостью и щедротами, возвеси Бог христиан православных, и не спасли на ныне милости Твоя богатия. Молитвами всепречистия Владычицы нашей Богородицы и Пресвятой Марии, силою честного и животворящего Христа, представьте честных небесных сил бесплотных, честного и славного пророка, протеча и крестителя Иоанна, святых славных и всех славных апостолов, и же во святых Отец наших вселенских великих учителей и спасителей Василия Великого, Григория Богослова и Иоанна Златоустого, и же во святых Отца нашего архиепископа Мирнийского чудотворца, святых равноапостольных Мефодия Кирилла, учителей славянских, святого равноапостольного великого князя Владимира, и же святых отец наших, всеярусных чудотворцев, Петра, Алексея, Иоанна и Филиппа, святых славных и победных мучеников, праведных и богоносных отец наших, святых и праведных отец Иоаким и Анны и всех святых, молим Тебя, много милостивый Господи, услыши нас, грешных, молящихся, молящихся Тебе, и помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Милость
человеколюбием единородного Твоего Сына, ниже благословение си, со пресвятыми благими животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Amen. De Heer die de ondoorschrijfbare golvende zee door zijn goddelijk Bijbel heeft opgedroogd en het volk Israël heeft geleid om er te voet doorheen te gaan. Laat ons een hymne zingen voor hem, want heerlijk heeft hij zich verheerlijkt. Слава Тебе, Боже, на слава Тебе, неизречение Слова Божия, схождение еже Христос, тожде есть Бог и человек, еже Бог не восхищением быти, не прešивав негда, воображатися рабом, показує учеником славно, бо прославися. Era nu onze God, era nu, de onzegbare ontleding van het woord Gods toont aan de leerlingen wie Christus is. God en mens die hetgeen machtig in hoefde te achten, aan God gelijk te zijn, ofschoon hij onze slavengestalte aannam, want heerlijk heeft hij zich verheerlijkt. Slava Отцу и Сыну и Святому Духу, послужите сам, при Духе Божий зраком Создатель, волею обложен есть, обещавшему Адаму богословием божеством положите, хотай мою душу, избавление за ниже, бесстрастный божеством, nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Amen. In mijn rijkdom en goddelijkheid ben ik gekomen, om de zo arm geworden Adam te dienen, nadat ik de Schepper vrijwillig zijn gedaden heb dan genomen, om mijn ziel in te zetten, alles vrij voor zijn ziel. Hoewel ik onleidelijk ben, wat betreft mijn goddelijkheid. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Пресвятую Марию, со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Если Царь мир и спас душ наш, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Яко предаше Иосифова лишения и добли сидяше на колеснице, яко царь почитаем египтяне, Бог тогда сластемне поработа, воспрославлящийся от ведущего человеческое сердце и посылающего
венец netlenim. Laat ons wenen en klagen tezamen met Jacob in de roemrijke, zich beheersen Jozef, die op schoon heilighamelijk tot slaaf was gemaakt, toch zijn ziel onderworpen bewaard. Nu heerst hij over geheel Egyptenland, omdat God aan zijn dienaren de overgankelijke krans verleent. Op de heilige en grote maandag gedenken wij de gelukzalige schone Jozef en de door de Heer vervloekte verdorde vijgenboom. De ingetogen Jozef was een rechtvaardige heerser, een uitdeler van graan, o overvloed van goede eigenschappen. Christus heeft de synagoge van de Hebreeën vergelijken met de vijgenboom die door de vloek verdorde, omdat zij geen geestelijke vruchten droeg. Laat ons door vruchtbare hartstocht ontvluchten, door de gebeden van de schone Jozef Christus onze God, ontferm u over ons. Устрашися отроко благочестиві, сообразного душини, нескверного тела, и устранися воспитаний в безмерном бесчестье неутружденном, присно живущу Жеису Ватшу, пламенную, бечеющая песнь воспевашися, Господа вся дела пойте, и превозносите во вся веки. Ereze onze God, ereze u. Toen de verlosser opging naar zijn lijden, zei hij tot zijn vrienden, allen zullen u als mijn leerlingen erkennen, indien ge mijn geboden onderhoudt. Heb vrede met elkaar en met allen, wees nederig gezien en gij zult verheven worden. Erken mij als Heer, bezing en verhef mijn God in alle eeuwen. Slava Тебе, Боже, слава Тебе, вас тогда мои учеников узнают все, яще моя заповеди, соблюдете, глаголет спас другом. Устрасти иди, мир имейте в себе и во всей, и смирения муствующе возвиситеся, и Господа знающее мя пойте, и превозносите во вся веки. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest, laat bij u de macht over mij de mensen van tegengestelde aard zijn als gebruikelijk is bij de heidenen. Want uw evenmachtige gezindheid was niet bij mij, doch is eigen aan tirannen. Wie dus onder u de eerste wil zijn, zij de laatste van alle anderen. En erken mij als Heer, bezing en verhef mij hoog in alle eeuwigheid. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Чина сопротивна вам, языческая да есть держава, купнородных, не жреби мой. Мучительство же разум само израни, и же оба предизащи, и возбитых хотя и других, да есть последующий, и Господа знающим мя пойте, и превозносите во все
все веки. Хвалим, благословим, поклоняемся Господеви, поюще и превозносяще во все веки. Het onvermoeibaar vlammende vuur dat zo rijkelijk van brandstof werd voorzien. Wij geschrokken terug voor het reine lichaam van de jongelingen, dat even onbevlekt was als hun ziel. De altijd brandende vlammen werden krachtig gelost. En de eeuwigdurende hymne weerklonk. Al zijn werken bezingt de Heer en verheft hem hoog in alle eeuwen. Возбеличил еси Христе, рощую Тя Богородицу, от неяжесту дателю наш, в подобострастную нам облеская си тело наших прегрешений решительные, си ублажающее все роды, Тебе величаем, и разею onze God, и разею. Gij de wijsheid van het heelal heeft tevoren tot de apostelen gezegd. Ontdoe van alles met van hartstocht, verwerven verstandige denkwijze, die het koninkrijk van God waardig is, opdat ge daarin verheerlijkt mogen worden, helderder stralen dan de zon. Slava Тебе, Боже, на слава Тебе. Возвеличил скверну всю страстню, отринувши достойный божественного царствия разум, воспримем благомудрствований Твоим апостолам предрекл еси все премудрости. В нем же пославитеся, святашися, солитя, zwettoraniem. Eer aan de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Zie naar mij, heb gij Heer tot uw leerlingen gezegd. Wees niet hoogmoedig, maar houd u bij het nederige. Want de kelk die ik drink, zult gij drinken. En gij zult met mij verheerlijkt worden in het koninkrijk van mijn Vader. In niej присно и во веки веков. Аминь. Взирающий на меня, рекли си, Господи, Твоим учеником, не мудствуйте всеко, высокая, но соотведитеся смиренными, мою же пью, пейте чашу, яко долго царствие Отца, со мною прославитеся. De moeder Gods die Christus heeft gebaard, heb gij verheven boven alles wat bestaat. Want hoeveel gij onze schepper zijt, heb gij uit haar een lichaam genomen, aan het onze gelijk. De losprijs van onze zonden in onwetendheid begaan. Daarom prijzen wij haar zalig en verheffen wij met alle geslachten. Nogmaals en nogmaals, laat ons in vrede bidden tot de Heer.
Looft de Heer vanuit de hemel, looft hem in den hoge, looft hem al zijn engelen, looft hem al zijn krachten. Looft hem zon en maan, looft hem alle sterren en licht. Looft hem hemelen der hemelen en het water dat boven de hemelen is. Zijn loven de naam des Heeren, want hij sprak en zij werden gemaakt. Hij gaf een Bijbel en zijn werden geschapen. Hij grondvestte hen voor alle eeuwigheid. Hij sprak een gebod uit en het zal niet meer vergaan. Loof de Heer op aarde, zeemonsters en alle diepten. Vuur, hagel, sneeuw, ijs en stormwind, die de uitvoerder zijt van zijn woord. Bergen en alle heuvelen, vruchtbomen en alle ceders, wilde dieren en alle vee, kruipende gedierten, gevleugelde vogels, koningen der aarde en alle volkeren, vorsten en alle rechters der aarde, jonge mensen, grijsaards en kinderen die de naam des Heeren loven, want zijn naam alleen is hoog verheven. Zijn belijdenis gaat over hemel en aarde. Hij zal de hoorn van zijn volk verheffen. Dat zijn hymne vooral zijn gewijden voor de kinderen van Israël. Het volk dat hij nabij is. Zing de Heer een nieuwe lied. Zijn loofwerk klinkt in de kerk der heiligen. Verheugt Israël zich over zijn maker. Dat de kinderen van Sion juichen over hun koning. Dat zij met koorzang zijn naam loven. Hem bezingen met bekkens en psalten. Want de Heer heeft behagen in zijn volk. Hij verheft de zachtmoedigen tot verlossing.
dat de geweten zich beroemen in heerlijkheid, dat zij juichen op hun rustplaats. Zij verheffen God met hun stem en twee sneden zwaarden in hun handen, om wraak uit te oefenen onder de heidenen, strafgerichten onder de volkeren, om hun koning in boeien te slaan, hun rijksgroten in ijzerkluisters, om het geschreven oordeel aan hen te voltrekken. Dat is roemrijk voor al zijn gewijden. Loof God in zijn heiligen, looft hem in het firmament van zijn macht. Looft hem om zijn machtige daden, looft hem naar zijn geweldige grootheid. Looft hem met bazuin geschaal, looft hem met psalter en harp. Loof hem met bekens en koorzang, loof hem met snarenspel en orgel. Terwijl het opging naar zijn vrijwillig lijden, sprak de Heer tot zijn apostelen: zien wij gaan op naar Jeruzalem, daar zal de mensenzoon worden overgeleverd, zoals over hem geschreven staat. Laat ons dan met hem meetrekken, met een gereinigde geest, en laat ons met hem gekruisigd worden, en omwille van hem afsterven aan de lusten van dit leven, opdat wij tezamen met hem mogen leven in de eeuwige werkelijkheid. Dan horen wij hem roepen: ik ga niet langer op naar het lijden van het aardse Jeruzalem, maar ik ga op tot mijn Vader en uw Vader, tot mijn God en uw God, en ik zal hem met mij verheffen naar het Jeruzalem dat boven is, in het koninkrijk der hemelen. Valit Jego в кимбале доброгласих, валите в го кимбале восклицания, всякое дыхание да хвалит Господа. Достигши верный спасительную страсть Христа Бога, неизречение Его долготерпение прославим, якуда благоутробием своим совоздвигнет и нас, умершвленных грехом, яко благ и человеколюбие. And the Father, and the Son, and the Heilige Geest, nu en altijd, en in de eeuwen der eeuwen. Amen. Teer toen gij opgingen naar uw lijden, hebt gij uw leerlingen versterkt, toen hij afzonderlijk tot hem gesproken hebt. Waarom vergeet gij mijn vroegere woorden, dat er geschreven staat, dat geen profeet wordt gedood, tenzij in Jeruzalem. Nu is de tijd gekomen, waarover ik tot u gesproken heb. Zie, ik lever mijzelf over in handen van zondaar, die mij zullen bespotten en vastnagelen aan een kruis.
zij zullen mij aan het graf overleveren en met afschuw aan mijn denken, als aan een gestorvene, maar gij houdt moed. Ik zal opstaan op de derde dag, tot vreugde der gelovigen en tot eeuwige leven. Слава Тебе, показавшему нам свет, слава Вышний Богу на земле мир, в человецах благоволение. Хвалим Тя, благословим Тя, кляняем Тися, словословим Тися, благодарим Ти великими ради славы Твоя, Господи, Царю Небесный, Божий Отце, Вседержителю, Господи, Сыне Единородный, Иисусе Христе, Святые Души, Господи Боже, Агнце Божий, Сыне Отец, изъемляя и грех мира, помилуй нас, взъемляя и грехи мира, прими молитву нашу, сидя и десную Отца, помилуй нас, яко Ты есть един свят, Ты един Господь Иисус Христос, славим Бога Отца, аминь. Но всяк день благословлю Тя и восхвали имя Твое во веки и в век века. Господи, прибежище бил еси нам в род и в род, а за грех, Господи, помилуй меня, исцели душу мою, яко согреших Тебе. Господи, к Тебе прибегох, научи меня творити волю Твою, яко Ты еси Бог мой, яко Тебе источник живота, во свете Твоем узрим свет, пробяви милость Твою, ведущим Тя, сподоби, Господи, в день сей без греха сохранитесь нам. Благословение си, Господи Боже, Отец наших, и хвально, и прославлено имя Твое во веки. Аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, яко же уповаху на Тя. Благословение си, Господи, научи ме образанием Твоим. Благословение си, Владыко, вразуми ме оправданием Твоим. Благословение си, Святый, просвети меня оправданием Твоими. Господи, милость Твоя век, тел руку Твоею, не презри Тебе подобает, хвала Тебе подобает, пение Тебе, слава подобает, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Laten wij ons nog gebed tot de Heer verenigen. Heer, ontferm Wij ons steeds landhartige bescherming, o God, door uw genade. Heer, ontferm Volmaakt, heilig, vredig en zonder zonde mogen zijn, vragen wij de Heer. Heer, verleen, o Heer. Om een engel van vrede en getrouw geeft in de broeder van onze zielen en lichamen, vragen wij de Heer. Verleen, o Om Heer. vergeving en kwijtschelding van onze zonden en overtredingen, vragen wij de Heer. Verleen, o Omdat Heer. het nuttig is voor onze zielen en om vrede voor de wereld, vragen wij de Heer. Verleen, o Dat wij de Heer. overige tijd van ons leven in vrede en in een geest van bekering en boetvaardigheid mogen verenigen, vragen wij de Heer. Verleen, o Dat het leven van Heer. ons leven
довлеющий сынов, зеведевих мати, лошашетя, брем'яного царствия, почести дароватися чадом еям, но вместо тая чашу смотри, обещал еси, пить другом твоим южу чашу, прежде сих пить, сям глаголял еси, грехов очищение, тем же тебе повопием, спасение душ наших, slava Tebje. Heer, vervul ons morgens met uw barmhartigheid, dan zullen wij juichen en ons verheugen. Geef dat wij ons mogen verheugen over al onze dagen, ook over de dagen dat gij ons vernederd hebt, over de jaren waarin wij rampen zagen. Zie toch neer op uw dienaren en op uw werken, en leid uw kinderen. Heer, gij hebt uw leerlingen geleerd te streven naar de volmaaktheid en niet te gelijken op de heidenen en de heersen over de geringste. Laat het niet zo bij u, mijn leerlingen, zijn, want ik ben vrijwillig arm geworden. Laat dus de eerste onder u ieders dienaar zijn, de leider als en die geleid wordt, dat het minste als de laatste, want ik ben zelf gekomen om de arm geworden Adam te dienen en mijn ziel te geven als lofprijs voor de velen die tot mij roepen, Heere, zij. И буду светло Господа Бога нашего на нас, и дело рук наших исправи на нас, и дело рук наших исправи. Иссохшия смоковницы, да не плодие прешения, обоявшися братья, плоди достойным, покаяния принесем Христу, подающему нам велию милость. Eer aan de Vader, de Zoon en de Heilige Geest, nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Amen. De slang wordt in Egyptische een tweede Eva, die zich bij veerde Jozef te doen struikelen, door haar vleiende de woorden, maar hij liet zijn kleed bij haar achter, om de zonde te ontvluchten, zonder zich te schamen voor zijn naaktheid, zoals de geschapen, voordat hij gezondigd had, door zijn gebeden Christus, ontferm u over ons. Het is goed de Heer te belijden en psalmen te zingen voor uw naam, Allerhoogste, om 's morgens uw barmhartigheid te verkondigen en uw waarheid in de nacht. Благо есть исповедати ся Господеви и петь имени Твоему, вышины возвещати за утро милость Твою, истину Твою на всякую ночь,
Святый Боже, святый, крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый, крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый, крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владыко, прости беззаконие наше, святые, посвяти и исцели немощи наши, именем Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, изъеси на небесе, да святится имя Твое, да придет царство Твое, да будет воля Твоя, яко на небесе и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днес, и остави нам долги наши, яко же мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. В храме стоящей славы Твоя, на небеси стоят и мним, Богородице, дверь небесная, отверзи нам двери милости Твоя. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без исления Бога Слова, росшую, сущую Богородицу Тебя величаем, именем Господним благослови, Отче. Amen. Hemelse Koning, versterk het geloof van de vrome orthodoxe christenen. Maak de volken goed gezin, schenk vrede aan de wereld. Beware deze stad, deze kerk. Doe onze vaders en moeders die ons zijn voorafgegaan binnentreden in de woonplaats der rechtvaardigen. En neem ons aan in berouw en belijdenis, want Gij zijt goed en menslievend. Lord and Master of my life, take from me the spirit of sloth, faint-heartedness, lust of power, and idle talk. Give rather to your servant the spirit of charity, humility, patience, and love. Yea, Lord and King, grant me to see my own sins and not to judge my brother, for you are blessed to the ages of ages. Heer, meester van mijn leven, bewaar mij voor de geest van leegheid, moedeloosheid, eerzucht en eigenbelang. Maar schenk mij weer naar de geest van blijheid, nederigheid, geduld en liefde. Ja, Heer en Koning, laat mij in haar eigen vakken zien en niet mijn broeder veroordelen, want Gij zijt gezegend in de eeuwen der eeuwen. Amen. Komt, laten wij aanbidden onze Koning en God. Komt, laten wij aanbidden en nedervallen voor Christus onze Koning en God. Komt, laten wij aanbidden en nedervallen voor Christus zelf, onze Koning en God. Heer, leen uw oor aan mijn woorden, luister naar mijn geroep. Slaagt op mijn sprekende stem, mijn Koning en mijn God. Want tot u richt ik mijn bede, Heer. Hoor mijn stem in de ochtend zal ik voor u staan en gij ziet op mij neer. Want gij zijt geen God die wetteloosheid wil. Geen boosdoener kan bij u wonen, overtreders houden geen stand voor uw ogen. Gij haat allen die onrecht bedrijven, allen die leugen spreken en richt gij ten gronde. De Heer verafschuwt mannen van bloed en bedrog.
Maar ik door de overvloed van uw ontferming, ik zal binnentreden in uw huis, ik zal mij buigen voor u in uw heilige tempel in vrezen voor u. Heer, leid mij in uw rechtvaardigheid van weg aan mijn vijanden. Maak mijn weg recht voor u aanschijn, want hun mond is geen waarheid. Hun hart is vol dwaasheid, hun keel is op een kraap. Met hun tong plegen zij bedrog. Oordeel hen God, laat hen ten val komen door hun eigen plannen. Verstoot hem om hun grote goddeloosheid, want zij hebben u verbitterd, Heer. Dan zullen allen die op u vertrouwen zich verheugen. Zij zullen jubelen in eeuwigheid en gij zult onder hen wonen. Allen die u aflief hebben, zullen u nu roemen. Want gij zegent de rechtvaardige Heer, als met een schild van welbehagen hebt gij ons omgeven. Eer aan de Vader, de Zoon en de Heilige Geest, nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Amen. Halleluja, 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 eer is uw God. Halleluja, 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 eer is uw God. Halleluja, halleluja, eer is uw God. Heer, ontferm u, Heer, ontferm u, Heer, ontferm u. За утро услыши глас мой, царю мой и Боже мой. За утро услыши глас мой, царю мой, Боже мой. Глаголы моя души, Господи, разумей звание мое. In de ochtend luister naar mijn stem, mijn koning en mijn God. За утро услыши глас мой, царю мой, Боже мой. Nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Amen. Hoe zullen wij noemen begenadigd de hemel van de zon der gerechtigheid heb gij doen opgaan. Paradijs van de bloem der onbederfelijkheid heb gij doen ontbloeien. Maakt van geen zeet ongeschonden gebleven. De zuivere moeder, want in uw heilige arm hebt gij de zon gedragen. De God van het heelal smeekt tot hem onze redding van onze zielen. Richt mijn schreden naar uw godspraak, dan zal geen ongerechtigheid mij overheersen. Richt mijn schreden naar uw godspraak, dan zal geen ongerechtigheid meer overheersen. Bevrijd mij van de lasten der mensen, dan zal ik uw geboden onderhouden. Doe ons geen lichten over uw dienaar en leer mij uw geboden. Mijn mond zij vol van uw lof, o Heer, opdat ik uw heerlijkheid bezinge, heel de dag uw verhevenheid. Heilige God, heilige sterke, heilige onsterfelijk, ontferm u over ons. Heilige God, heilige sterke, heilige onsterfelijk, ontferm u over ons. Heilige God, heilige sterke, heilige onsterfelijk, ontferm u over ons. Eer aan de Vader, de Zoon en de Heilige Geest, nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Amen. Al heilige drie-eenheid, ontferm u over ons. Heer, wies onze zonden uit. Al heilige drieën, ontferm u over ons, Heer, wies onze zonden uit, meester, vergeef ons onze ongerechtigheden. Heilige, bezoek ons en genees onze zwakheden omwille van uw naam. Heer, ontferm u, Heer, ontferm u, Heer, ontferm u. Heer, aan de Vader, de Zoon en de Heilige Geest, nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Amen. Onze Vader, die in de hemelen zijt, uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden, zoals in de hemel, zo ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij onze schuldenaren vergeven. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van den boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid. Van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest, nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Amen. Jacob redashe, Josifova lishemia, i dobli sediaše na koljesnice, jako car počitajem, Египтяне bo тогда сляздемне поработа, воспрославляшися от ведущего человеческое сердца,
и поселяющего вернет нетлений. Gij die allen tijden op ieder puur in de hemel en op aarde en beder en verheerlijkt wordt. O Christus onze God, die geduldig, barmhartig, laagmoedig zij, die de rechtvaardigen beminden zich over zonde zondaars ontfermt, die ons allen tot de verlossing roept door de belofte van het kommende heil. Gij zelf, Heer, neem ook op dit uur onze beden aan en richt ons leven naar uw geboden, heilig onze zielen, reinig onze lichamen. Bestuur onze overleggingen, reinig ons denken en behoed ons voor alle leed, wat en pijn. Bescherm ons door uw heilige engelen, opdat wij onder hun hoede en door het onderricht mogen komen tot de eenheid des geloofs en tot de kennis van uw ontoegankelijke heerlijkheid. Want gij zijt gezegend in de eeuwen der eeuwen. Amen. Heer ontferm u, Heer ontferm u, Heer ontferm u. Eer aan de Vader, de Zoon en de Heilige Geest, nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Amen. U eerbiedwaardiger dan de cherubijnen en onvergelijkelijk glorierijker dan de serafijnen, die ongerijpt God het woord hebt gebaard, in waarheid Gods moeder, u verheffen wij. In de naam des Heeren, zegen Vader. Amin. Господи, владыка живота моего, дух праздности, уныния, начала и празднословия не даже. Душе целомудрия, смиренномудрия, терпение и любви, даруй мне рабу Твою. Ей, Господи, Царь, даруй мне свидетельные прегрешения и не осуждание дела Твоего, яко благословение си до тех веков. Господи, владыка живота моего, дух праздности, уныния, начала и празднословия не даже. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпение любви, даруй мне рабу Твою. И, Господи, Царь, даруй безвредные прегрешения, не осуждать брата моего, яко благословение си в веки веков. Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владыко, прости беззаконие наше, святый, посети, исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, изи на небесе, да святится имя Твое, да придет царство Твое, да будет воля Твоя, как на небесе и на земле. Хлеб нас насущный дашь нам днес, и остави нам долги наши, як уже и мы оставляем должником нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть царство и сила и слава, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Христе святый истинный, просвещай всякого человека, для души Божьей, а знамение Отца на нас, святица Твоего, да в нем узы все недоступны, и исправи скорби нам,
Wianuj wojewodzie powiedzennaja, jako избавшийся от злих благодарственная, восписуем Ти, раби Твои, Богородице, но яко имущая державу непобедимую от всякий нас, бед свободы да зовем Ти, радуйся, небесная невестная. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Гряди, Господь, на волную страсть нашего ради спасения, Христос, истинный Бог наш, молитвами пречистия Своей Матери и всех святых, помилуй и спасет нас, яко благ и человеколюбие. Amen. So the final part of our journey towards Pascha has begun, and we see Christ in his deepest humility presenting himself to the world. He comes as a bridegroom, but not a bridegroom in triumph, but a bridegroom who is prepared to give himself up for the life of the world. We need to reach deeply within ourselves and find that reflection which the person of Christ gives to us this evening. This means beginning to shed our egos, to let go of our various idiosyncrasies, the things that make us special in our own minds, but which divide us from the rest of God's creation. It's a journey which requires courage. It's a journey which requires patience. No one is very good at this. But with Christ as our example to follow, we at least have the opportunity to use these holy days in an attempt to improve our conscious contact with God. God bless you all.